Welkom bij Scheldemondig. Mijn naam is Jan Rubbens, presentator. En we nodigen mensen uit in de studio met passie. En deze keer passie voor bewegen en sport. Ja, wie kan het er anders zijn als... Joop Kools van Match Sportmanagement. Ja, ik zie het op je t-shirt. Ja, uit Zuid-Zande. Ja, en vertel eens iets. Waar ben je geboren? Geboren en getogen in Zuid-Zande. Aha. Ja, en dan 25 jaar in het mooie plaatsje Sint-Kruis gewoond. En nu weer terug naar mijn geboorteplaats op de boerderij in Zuid-Zande. Ah ja, heb je de boerderij overgenomen van je ouders? Ja. Ah, ja. Ja. En hoe lang is dat geleden, Joop? Dat is weer al 10 jaar. Ah ja. Ja. Zeg, en als boerenzoon, wat heb je zoal gedaan aan studie? Ik heb de HAVO natuurlijk gedaan en dan de Pedagogische Academie. Oh, en waar? Ja, in Middelburg. Ah ja. Ja, en in die Ging je periode... dan iedere dag op en neer? Nee, op kamers. Oh. Dat was in die tijd zat je op kamers. Hè. Dan, klopt. Was je uithuizig, hè? Ja, precies. En aansluitend dan de opleiding voor lichamelijke opvoeding. Oh, en waar was die? Dat was in Tilburg. Oh, ja. En met af en toe lessen ook in Middelburg. En ik deed dat terwijl ik in militaire dienst zat. Oh ja. Ja. En was je daar ook sportinstructeur natuurlijk? Ja. En dan zaten we bij een hele bijzondere plaats in Ossendrecht. Oh ja. Het commando herhalingsoefeningen. Oh ja. En ben je nog op herhaling geweest ook? Nee, dat was die tijd was er geen geld meer, hè, denk ik. Oh nee, dat klopt, ja. Nee. Hadden ze geen budget meer. Nee, precies. Zeg, en wat doe je nou in het dagelijks leven? In het dagelijks leven ben ik docent sport, bewegen en gezondheid op het CIOS in Goes. Oh ja. En daarnaast heb ik mijn eigen onderneming Match Sportmanagement. Oké, en noem even het adres. Dat is de Molenweg in nummer 9 in Zuid-Zande. En hoe ver zit je dan van de zee af? Dat is ongeveer hemelsbreed, denk ik, een kleine 5 kilometer. Oké. Ja. Goed, nou, we gaan eventjes kijken naar een aantal filmpjes. Ja, is goed. Die hebben we achter elkaar geplakt. En ja, dat spat de energie en de passie van het scherm. Ja. Ja, laten we even kijken. Nou, we zagen hier schitterende 4 filmpjes. Kun je even uitleggen aan de kijkers wat hier aan de hand was? Tuurlijk. Dit is op het CIOS. Dus hier geef ik het les voor het keuzedeel seniorensport. Dus hier worden jongeren opgeleid om les te geven aan senioren. Oké. Om dat op een goede, verantwoorde manier te doen. En je ziet, de enthousiasme spat er vanaf. Hè? Ja. Prachtig. Ja, dat is heel mooi hè, om dat te doen. En welke senioren waren dat? Kun je het ook even noemen? Ja, dit zijn senioren die in een verzorgingstehuis... Ja, maar waar? In de reden in Goes. In Goes? Ja, dit is in Goes. Oh, aan de overkant. Ja, Okay. ja, klopt. Ah, mooi. En ja, ze leren daar om dat op een verantwoorde manier te doen. Ja. En dat is eigenlijk een vak voor de toekomst. Dat klinkt heel raar. Het is bewegen voor senioren is eigenlijk een vak voor de toekomst. Oké. Zeg, en match- en sportmanagement, waar staat dat eigenlijk voor? Ja, match staat voor management, advies, training, consult, coaching en health van gezondheid. En gelijk dat de match is natuurlijk. Precies, dus ja. het is de match tussen die verschillende onderdelen. Ja. Ja. Nou heb je verschillende onderdelen en ik begrijp dat je een aantal foto's hebt van fitwalking. Ja. Nou, brand los. Ja, fitwalking, dat is ook een soort van methode die ik ontwikkeld heb in de loop van de afgelopen jaren. En eigenlijk is de fitwalking, wandelen is de basis. Ja, wandelen kunnen we allemaal. En daarnaast doen we allerlei oefeningen die toegespitst zijn op het dagelijkse leven. Dus hoe je op het dagelijkse leven allerlei bewegingen doet, om dat zo lang mogelijk zelfstandig te kunnen blijven doen. Dat is eigenlijk de bedoeling. En wat is dan je doelgroep? De doelgroep zijn eigenlijk zeg maar 55, 60 plus en ouder.
Dus het is zo dat mensen natuurlijk zo lang mogelijk zelfstandig willen blijven wonen en ook zelfstandig willen kunnen blijven functioneren. Ja. Nou, en de bewegingen die we daar doen bij Fitwalking, die zijn gericht op zo lang mogelijk zelfstandig alles zelf te kunnen doen. Wat doet die Fitwalking met je lichaam? Kun je dat eens eventjes uitleggen? Tuurlijk. Het is met name coördinatie, dat is heel belangrijk. We praten altijd over kracht en over conditie, wordt dan gezegd, uithoudingsvermogen. Maar eigenlijk is die coördinatie nog belangrijker, want daar begint het mee. Ja. Als je je coördinatie kwijt bent, dan kun je ook moeilijker krachtoefeningen doen. Kun je moeilijker ook je uithoudingsoefeningen doen. Dus eigenlijk is het de combinatie daarvan. En wat doet het met je hersenen? Ja, die coördinatie die zorgt ervoor dat je hersenen worden aangestuurd. En waardoor je toch alert blijft en attent blijft. En dat heeft ook weer terug zijn effect op het dagelijkse leven. Bijvoorbeeld in het verkeer, op de fiets. Je bent sneller van reactie, je kunt sneller nog anticiperen op bepaalde situaties. Maar maakt ook niet bepaalde stofjes aan? Ja, endorfine natuurlijk. Ja, noem het maar even. Hè? Ja, precies. Endorfine, ja. Het plezier, daar is die weer. Het plezier in bewegen. Ja, zeg, en als ze nou bij jou komen, hè, wat zijn dan de redenen dat ze bij jou komen? Die zijn heel verschillend. Ja, vertel. Mensen komen vanuit bijvoorbeeld een revalidatietraject. Mensen die een hartoperatie hebben gehad, bijvoorbeeld. Of mensen die vanuit een heupoperatie of een knieoperatie, heel divers. Die zijn dan uitbehandeld als het ware. Ze hebben een fysiotherapie achter de rug. Ja, en dan komen ze in het zwarte gat. Wat gaan ze dan doen? Ja. Ja, en dan vragen ze eigenlijk om een stukje begeleiding. Oh, ja. Op een verantwoorde manier kunnen bewegen. Daar komt het op neer. Ja. En welke voorbeelden heb je nog meer van beweegplezier? Ja, mensen met reumatische klachten. COPD, dus ademhalingsproblematiek. Dus dat zijn eigenlijk een beetje de hoofd aandoeningen, zeg maar, waar we mee te maken hebben. Oké. Ja. En doe je dat binnen of buiten of beide? Ja, dus het beweegplezier, dat is binnen. In de winterperiode, als het wat slechter weer is, dan kun je binnen alle oefeningen doen. Ja. En als het weer toelaat met fitwalking, dan gaan we altijd naar buiten toe. Oh ja. En dat is meestal op de zondagmorgen. Dan hebben we een beetje een vaste groep waar we mee op pad gaan. En dan is, Maar even terug naar binnen. Ga jij dan naar bepaalde gebouwen toe? Of komen ze naar jou toe en dan bij jou op de boerderij? Nee, dat is een combinatie. Dus ze komen ook naar de boerderij. Dus dan gaan we de polder in. Oh ja. En dan gaan we daar wandelen en doen we daar oefeningen onderweg. Of we gaan naar het strand met het fitwalking. Dus dat is, ja, wat al zei, 5 kilometer bij ons vandaan. Dus dat is ook zo daarbij zo. Ja. Dus die combinatie, dat is eigenlijk ideaal. Dus aan de ene kant binnen en aan de andere kant is buiten. Maar dat gaat, zomer en winter gaat dat normaal door? Ja, ja. Zeg, en hoe heb je het nou tijdens de corona gebeuren opgelost? Ja, dan ligt het natuurlijk wel stil, zeker in de eerste periode. Dus dan moet je toch voorzichtig zijn, zeker met deze doelgroep. Ja. Dus dat is de kwetsbare doelgroep. Lag je dan helemaal stil? Of Ja, kon je... Nee, we konden individueel 1 op 1. Ja? Dat konden we nog wel met gepaste afstand en met gebruikmakend van de maatregelen kon je nog wat doen. Oh ja. Maar dan voor de rest niet. En hoe deed je dat nou met CIO's? Op afstand lichamelijke oefeningen doen? Vertel. Ja, dat was ook op zich in het begin even zoeken natuurlijk. En dan is het op afstand via de computer. Ja, Mag ik nou eens eerlijk wat vragen? ja, natuurlijk. Heb je de indruk gehad dat er soms wel eens op bed lagen terwijl ze zeiden van... Absoluut. Vertel. Ja. Je hoeft geen namen te noemen. Nee, maar- precies. Maar dat was in het begin heel gedisciplineerd. Ja. Keurig netjes. Iedereen netjes op tijd achter de computer. Maar als er gauw het nieuwtje eraf was, dan kreeg je natuurlijk wel eens, zeker als je dan de eerste huur hebt, dan melden ze zich netjes aan. En dan zie je het fotootje zie je op het scherm. Oh ja. Maar daarna draaien ze zich om. En dan, Ja. Maar dan weet je op een gegeven moment ook wel, dan kan je Ja, natuurlijk, de pappenheimers. pappenheimers. En dan stel je wat gerichte vragen. Ja. En dan hoorde je bij anderen dat ze aan het appen waren. Of een bericht Ja, sturen van, hey, koekenbakker, let op, Ja, je ja. bent aan de beurt. Zeg, en hoe zijn jullie weer begonnen op school? Ja, we zijn weer begonnen. Maar Maar we hebben nou opnamedag 6 juli, maar hoe is het traject bij jullie verlopen? in principe is de examens, die zijn zo goed en zo kwaad, daar konden ze in doorgegaan. De proeven van bekwaamheden. En dat is op zich, vond ik weer wel een eye-opener. Dus de studenten zijn heel creatief geweest in het maken van instructiefilmpjes. Op afstand toch mensen in beweging, beweeglessen geven. Mensen in beweging laten komen. Dat was
ja, toch opvallend. En eigenlijk heel mooi om te zien dat er toch, ondanks die crisis, dat er toch mooie dingen ontstonden. Maar hoe deed je ze dan? Want bij jullie op school moeten ook stages gelopen worden. Ja. En hoe is dat opgelost? Ja, dus een aantal die hadden al flink wat stageuren voor de coronacrisis gelopen. Ja, Dus die konden daar op voortborduren. En degenen die nog te weinig stageuren hadden, die zijn die nu aan het inhalen. Nu kan het weer, dus nu mogen ze weer aan de gang. Oké. Ja. En hoe eindigen jullie dan het schooljaar? Hoe vieren jullie bijvoorbeeld de afgestudeerden? Ja, dat is toevallig komende week. Nou, dat zou wel, ja. Ja, klopt. Ik zou het ook doen als ik zo jong was. Absoluut, ja. Nee, En maar wat dan, gaan ze doen? ja, dan is het wel ook toch op afstand en met gepaste maatregelen. Op locatie, wel buiten, bij het Seelsgebouw. Met een drive-in. Zoals die begin de jaren 50 is het thema in Amerika, weet je wel, die drive-in bioscopen. Oh god, toch, ja. Ja, met popcorn en zulke soort dingen allemaal. Dus zo wordt het aangekleed. Ja. En op die manier krijgen ze hun diploma uitgereikt. Ja. Dan hebben we nog één ding, dacht ik, Nordic Walking. Ja. Daar hebben we ook nog beelden van. Ja. Wat is het voordeel van Nordic Walking? Ja, Nordic Walking, dat heeft natuurlijk vooroordelen. Hoe komt dat? Ik zal eerlijk zijn, toen ik het voor het eerst zag, toen dacht ik ook van, als ik nog een keer 100 jaar word, dan ga ik dat ook doen. Ja, ik ook. Ja, maar iemand heeft me kunnen overtuigen en die zei, je moet gewoon eens meegaan en je kunt zien wat het inhoudt en wat het is. Nou, wat blijkt nu? Je kunt Nordic Walking hartstikke goed gebruiken, in die revalidatie met name, om mensen weer terug opnieuw in beweging te kunnen laten krijgen. Dus het is een soort ondersteunend middel om mensen verder te kunnen helpen. En dat werkt ideaal. Want je gebruikt in principe heel je lichaam. Als je het goed doet, en dan leer je ze techniek aan om op een goede manier met de stokken te bewegen, goede ondersteuning. Je gebruikt je bovenlichaam vanuit je schouders. Als je het echt goed doet, gebruik je 95% van je spieren. En ik zeg altijd, als je erbij lacht, dan is het 97%. Oh ja, dat zijn ook spieren natuurlijk. Ja, precies. Ja. Zeg, en hoe was dan het kantelpunt dat jij eerst dacht van, nou ja, als ik 100 ben, dan zal ik het wel een keer gaan doen. Ja. En hoe ben je dan overtuigd? Even een detail. Ja, nou, er was een Belg in dit geval. Nou, die zei van, je moet eens met me meegaan. Ik ga jou instructie geven en dan ga je zien wat het met je doet en waar je het allemaal voor kunt toepassen. Oh, ja. Nou, en toen was ik eigenlijk om, want ik ben een paar keer mee geweest. Ja. En toen heb ik de opleiding ook gedaan. En dat was samen met fysiotherapeuten en andere gymdocenten om op de kneepjes van het vak te leren. Ja, en dus dat is eigenlijk een bepaalde methode. Zoals die door een Finse... kom uit Finland. Een Finse huisarts, die heeft het eigenlijk ontwikkeld. Daar is het ontstaan. Dat is van de langlaufen natuurlijk. Precies, nou, die dokter die was op amateurniveau een verdienstelijke langlaufer. Ja. En in de zomer deed hij oefeningen om in de zomer en in de winter goed in conditie te kunnen zijn. En daar komt het Nordic Walking eigenlijk vandaan. Ja. Zeg, een teambuilding. Ja? Vertel, want ik zie dat helemaal zitten, hoe dat je dat doet. Hè? Vertel eens. Ja, dat is natuurlijk, dat heeft al met enthousiasme te maken natuurlijk. Ja. Dat is heel belangrijk. Nee, maar hoe kun jij een team bijvoorbeeld, wat een beetje conflict situaties in, vertel. Kijk, het mooiste voorbeeld is natuurlijk hier bij ons aan de kust. Ja. Bij de strandpaviljoens. Daar heb je hartstikke druk. En ze zijn op elkaar, ze zijn van elkaar afhankelijk. Je hebt de groep in de keuken, je hebt de groep in de bediening. En je hebt de groep aan de bar. En dat is een samenspel. Want het zijn eigenlijk toch allemaal aparte functies. Zeg maar. Nou, om die goed te kunnen laten samenwerken, dan heb ik al leuke oefeningetjes voor. Nou, vertel de leukste. Ja, heel simpele is dat je op elkaar moet kunnen bouwen. Dus je maakt gewoon als het ware een menselijke trapeze, een menselijke toren. Mag ik even, want ik ben vroeger ook een boerenzoon. En KPJ, katholiek plattelandsjongen, die gingen van die piramides bouwen. Ja. Heb jij dat zelf ook nog gedaan? Dat heb ik ook nog gedaan, ja hoor. Was je altijd de onderste natuurlijk? Ja, dat was een beetje vrij stevig, dus die zat aan de onderkant. Hè? Ja. Nee, maar dan kun je dus, als je zegt van nou weet je wat, het personeel uit de keuken, dat is het fundament, die zorgen voor het product. Nou, die zorgen dat dat fundament is. Nou, die steunen en daar weer het personeel wat in de bediening zit, die steunen daar weer op. En zo kun je mooi de metafoor maken in principe. Ja, en sportteams, begin van seizoen, of doe je dat ook? Ja, begin van het seizoen, dus dat je dan ook bepaalde spelonderdelen hebt. Je hebt bijvoorbeeld de verdediging van een voetbalteam, de middenvelders, de spitsen.
Die vragen toch een andere benadering ook van die trainer. Ja. En wat ook een belangrijk onderdeel is van de karakters. Hoe zitten de karakters in elkaar? Wie past bij wie? Wie kun je beter laten samenwerken bij oefeningen en wie niet? Dus eigenlijk iedere persoon proberen de sterke kant te zoeken. Ja. Zodat die anderen die daar zwakker in zijn, om die aan te vullen. Ja, dus eigenlijk elkaar kunnen versterken. Ja. En op elkaar kunnen vertrouwen en weten wat je aan elkaar hebt. Oh, ja. Dat is eigenlijk het... Nou, ik heb ook wel eens een keer een voetbalteam getraind. Ja? En die moesten een touw vasthouden. En dan door de safety, door de modder. Ja? Nou, geweldig jong. Ja. Hilarisch. En dan zie je ook wie de leiders zijn. Hè? Die staan op. En de handjes de voorste. En degene die iets meer bedachtzaam zijn. Van, hey, zou ik niet beter dit padje pakken? Of zou degene zeggen van, nou, kleppen op en door de blubber. Ja. Dus die types die haal je er allemaal uit. Zeg, en hoe is de oudste van jouw cliënten, zeg maar zeggen, of klanten? Ja. Hoe oud is die ongeveer, denk je? De oudste die ik gehad heb was 92. Zo. Ja. En wat heb je daarmee gedaan? Nordic Walking. Nordic Walking. En dat was ook wel leuk. Daar gingen we mee op pad. En dat ging hartstikke goed. Die liep lekker door de polder. En toen kreeg ik een telefoontje van de dochter. Die was, toen dacht ik, 65 of zoiets. Ja? Ze zei van, kan ik dat ook gaan doen? Oh. Want ik kan niet meer goed volgen bij mijn moeder. Ja, dan kan je dat natuurlijk. Ja, precies. Ja. Goed, zijn er nog dingen die je zegt van, god, die zou ik eventjes aan willen stippen? Ja, het bewegen is natuurlijk heel belangrijk. Ja, dat hoor je nu overal, maar het is echt zo. Dus bewegen zorgt ervoor dat je je hersenen blijven gestimuleerd. En waardoor je zo lang mogelijk zelfstandig kunt blijven functioneren. Dus ook tot op hoge leeftijd, ook al zit je al een poosje stil, je kunt altijd weer opnieuw terug in beweging komen en het heeft altijd effect. Maar merk je nou ook als zo'n aantal mensen met elkaar optrekken en er gebeurt wat in die groep dat ze elkaar opvangen? Absoluut. Dus het sociale aspect is natuurlijk, ja, dat is heel erg onderbelicht. Dus mensen die alleen zelfstandig wonen, dat wel. Maar steeds minder sociale contacten hebben, is dat een middel bij uitstek om samen gezellig te bewegen en na afloop een bakje koffie doen. Ja. En dan komen de praatjes vanaf. Zeg, wat doe je met de voeding? Wat heb je daar ook adviezen over? Nou, adviezen, ik zeg altijd, niet te ingewikkeld doen. Nee. Dus gewoon de gezonde producten. Welke zijn dat? Ja, de bekende schijf van 5 of de schijf van 3, hoe je ze noemt. Ja. En niet overmatig zorgen dat je in principe, als je wil afvallen, zodat je meer verbrandt als dat je inneemt. Moeilijk, hè? Ja, en met alles met mate. Ja, en dan dubbel, hè? En dan dus met mate, maar dan ook met mate. Precies, zo. Precies, ja. Oké, nog meer dat je zegt van... Nee, hoe kunnen ze jou bereiken? Ja, ze kunnen me bereiken via Facebookpagina, de website. Van en dat is allemaal matchsportmanagement.nl. Ja, dus dat kan je vanzelf vinden. Nou, voordat ik de kijkers ga bedanken en jou ook natuurlijk. We hebben hier 2 attributen staan. Ja. Zo, pak er eens alsjeblieft. Ik zal hem even aangeven. Ja, dit zijn smoothies of ringen, hoe je ze ook noemt. Ja, die gebruiken we bijvoorbeeld bij dat fitwalking en bij beweegplezier. Ja. Dat is daar kun je allerlei oefeningen mee doen. Ja. En in allerlei situaties, allerlei posities. En het leuke daarvan is... En ook als ik even mag, dat je, hoe verder dat je het doet, hoe meer natuurlijk dat het moment wordt. Precies. Van, toch? Dus hoe verder vandaan, hoe zwaarder het is, laat je ze zo, gebruik je ze zo. Ja. En je hoort, er zit een kogelagers in. Ja. En dat heeft een soort na-eileffect op je spieren. Dus het is een soort extra massagebeurt, zeg ik maar, van je spieren. Dus werkt prima. Maar dat is niet alleen voor je armen, dat kan ook voor je benen. Gebruik je overal, ja. En allerlei mogelijke oefeningen kun je ze van toepassing laten zijn. Ja. Nog adviezen over de kleding? Lekker luchtige kleding, loszittend. Niet te warm kleden, want als je het goed doet, dan ga je vanzelf, krijg je het warm. Zie je bij Nordic Walking bijvoorbeeld ook. Als je na 100 of 200 meter aan de gang bent, dan kun je meestal je handschoenen aan doen. Ja. Dus bloedsomlopen is ook allemaal... Precies. Oké. Ja. Goed, zullen we het daarbij laten? Prima. Oké. Nou, beste kijkers, weer een heel interessant verhaal over passie voor sport en bewegen. Er gebeurt toch van alles hier in West-Vlaanderen. Prachtig, heel mooi. Nou, veel succes met je bedrijf en, dankjewel. En je school. Komt en hoe lang ga je nou door? Ja, zo lang mogelijk. Kijk.
Goed, Oké. dankjewel. Graag gedaan. Oké.